Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de scholen deze komende 2 weken eerder dicht zullen zijn vanwege extreme hitte. Dat heeft het ministerie van Onderwijs bekendgemaakt. Gisteravond, zondag dus. Vanaf maandag, de komende 2 weken, zullen alle scholen in het funderend onderwijs en in het speciaal onderwijs om 12 uur sluiten. Normaal sluiten de scholen om 1:30. Voor het voortgezet onderwijs zal een verkort rooster gelden. Dit is in overleg besloten met de meteorologische dienst en de schoolbesturen. Er is een algemene maatregel genomen om de schooltijden tijdelijk aan te passen. En zoals we allemaal weten is het heel warm al een tijdje op Curaçao. Maar de afgelopen 2 weken zaten we bijna elke dag met een gevoelstemperatuur van 40 graden of meer. En om te voorkomen dat het niet meer te houden is op de scholen, is deze maatregel van kracht gegaan. De minister zegt dat voor het eind van deze week eventuele extra maatregelen bekend zullen worden gemaakt. Vakbonden willen overleg met de leden. Dat is een gevolg van het overleg dat het Centraal Georganiseerd Ambtenarenoverleg, CGOA, vorige week had met de vertegenwoordigers van de regering. Het gaat om die korting op de arbeidsvoorwaarden die voor ambtenaren geldt sinds 2020. Als gevolg van de COVID-leningen. Toen is bepaald dat ambtenaren een korting opgelegd krijgen van 12,5%. Nu willen de regering en de vakbonden dit terugdraaien. De regering zegt we kijken terug naar 1 januari van dit jaar. De vakbonden willen naar 1 januari vorig jaar. Daar zijn ze er niet over uitgekomen. Vandaag zullen de verschillende ambtenarenvakbonden hun leden informeren. Als er geen verandering komt in de positie van de regering, kunnen er acties worden ondernomen aan het eind van deze week. Maar eerst moet er dus overlegd worden met de verschillende leden. De overheid zegt dat ze ten alle tijde bereid zijn om weer aan tafel te gaan zitten met de vakbonden. Want alleen aan tafel kunnen we tot een akkoord komen, aldus minister-president Pisas. Schoonmaakactie van start. Het is begonnen bij de weg naar Fuik, bij Montaña, Dibo, Pabo, Kubo. Minister Silvania van Financiën en Gezondheidszorg en nu ook van SOAW. En minister Sjalten Hato van Justitie en ook van SOAW. Die hebben de handen ineen geslagen om te zorgen dat het Curaçao minder vuil wordt. Er zijn grote containers bij de weg naar Fuik geplaatst waar mensen afval kunnen dumpen, dat langs de kant wellicht, om op die manier Curaçao schoner te maken. Het is de bedoeling dat de overheid een bijdrage levert, maar ook de mensen ervoor zorgen dat Curaçao schoner wordt. Veel ex-gedetineerden bij het project. Minister Sjalten Hato van Justitie benadrukt dat verschillende ex-gedetineerden meehelpen met het schoonmaken van Curaçao. Daarvoor is geld gereserveerd uit het criminaliteitsfonds, 200.000 gulden. Op die manier meer handen te hebben bij het opruimen van troep op Curaçao. Maar daarnaast is dus die bewustwordingscampagne een belangrijk aspect. Want nu troep opruimen moet wel betekenen dat het er morgen niet weer ligt. Dus mensen moeten ook weten dat ze dingen gewoon netjes weg moeten gooien en niet langs de kant van de weg. Jongen raakt gewond door hefboom. Vervelend incident dat plaatsvond afgelopen weekend bij Santa Catarina. Er is een man over een hefboom gelopen en is toen ernstig gewond geraakt aan zijn voeten, omdat er punten aan de achterkant van de hefboom waren gelast. De jongen zegt dat hij vaker over de hefboom gaat en niet wist dat opeens er nieuwe punten bij zijn geplaatst. En op die manier is de man dus gewond geraakt. De politie is langs geweest en die heeft aangegeven dat ze op zich niks kunnen doen, omdat de eigenaar aan heeft gegeven van hier mag je niet overheen gaan over deze hefboom. Dus in die zin kunnen ze de eigenaar niet vervolgen. Verzoek aan iedereen die zoiets wil doen om goed op te letten. HRDC besteedt aandacht aan klimaatverandering. Dat gebeurde afgelopen weekend bij de University of Curaçao in de aula. Had de Human Rights Defense Curaçao een bijeenkomst georganiseerd over democratie. Dit naar aanleiding van de Dag van de Democratie op 15 september. Dat is een internationale dag. Nu werd er gekeken naar de klimaatcrisis.
En er werd een oproep gedaan om burgerlijke actie te ondernemen om verdere schade aan het klimaat te voorkomen. Klimaatverandering tast de democratie aan. Dat was de boodschap. Verschillende deskundigen gaven die boodschap mee en zeiden: Curaçao loopt ernstige risico's als er niet snel actie wordt ondernomen. Het behoud van het milieu en de economische toekomst van het eiland staat op het spel. Zo gaven de experts aan. Onder de experts was doctorandus Kathleen Ferrier. Zij is een internationaal expert op het gebied van mensenrechten en ze benadrukte dat de politiek op Curaçao te weinig doet om de gevolgen van klimaatverandering te bestrijden. Mooie overwinning, Jeno Iraskin, dat was afgelopen vrijdagavond in New York tijdens de Cage Wars 67, dus de 67e editie in New York. Onder toezicht oog van bokslegende Mike Tyson vocht Iraskin tegen de Amerikaan Chris Hidley. En hij wist daarmee te winnen en daarmee haalde hij zijn titel in de gewichtsklasse tot 135 kilo, het zogenaamde bantamgewicht. Het was een spannend gevecht, maar de Curaçaoenaar heeft zich heel goed weten op te stellen. Hij bleef rustig en wist uiteindelijk te winnen in dit gevecht en kreeg een handje en een bemoedigende klop van Mike Tyson. Mooi om te zien dat Curaçaose sporters op zoveel verschillende terreinen het heel goed doet. Iraskin zal op 2 november in de ring staan tijdens de Honor Fight League op Curaçao en in december hoopt hij deel te nemen aan het wereldkampioenschap Amateur Mixed Martial Arts in Jakarta, want dat is de sport waar we het over hebben, MMA. In zijn dankwoord riep hij trouwens iedereen in New York op naar Curaçao te komen. Het is maar 4 uur vliegen van New York en Mike Tyson vroeg geïnteresseerd waar dat precies lag. Dus misschien dat we die hier ook mogen verwelkomen. Even na een break, zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Er is een lichaam in de Santa Ana-baai gevonden, iets voor middernacht, zaterdagavond. Het gaat om de 28-jarige Lucien Francisca. Zaterdag overdag had de politie nog een bericht uitgestuurd omdat hij vermist is. Familie had hem als vermist opgegeven. En 's nachts zagen ze dus het lichaam van de man in het water drijven. De politie heeft samen met het personeel van de kustwacht het lichaam uit het water gehaald. En nu wordt de doodsoorzaak bekeken. De politiearts heeft wel de dood geconstateerd, maar wat zich precies heeft afgespeeld wordt nu onderzocht. Dan iets totaal anders. Het Wintertuin Kids Festival was een groot succes. Het werd afgelopen weekend gehouden met meer dan 1300 bezoekers. Het Wintertuin Curaçao Kids Festival viert inclusie. Het gebeurde op zaterdag 14 september en de kinderen hadden, zoals de organisatie het omschrijft, de tijd van hun leven. De 6e editie van het grootste kinderfestival op Curaçao stond in het teken van inclusie en onder het thema Nan Tambe Te.
Ze zijn er ook. Kinderen in alle soorten en maten genoten van de talloze activiteiten die werden aangeboden bij het Curaçao's Museum, variërend van een spannende estafetteloop tot een energieke workshop breakdansen. Mooi om te zien en op 21 september vindt het Wintertuin Curaçao Festival plaats. Dit is een literair festival bij Landhuis Vredenberg. Daarover zullen we u nog verder informeren. Dan gaan we naar Europa, want Midden-Europa heeft te maken met enorme hoge waterstanden. Er is sprake van noodweer en daarmee gepaardgaand heel veel overstromingen. In Polen en Tsjechië zijn verschillende plaatsen enorm getroffen. Er zijn al meer dan 30 doden te tellen in Europa, maar dat aantal zal zeker verder toenemen. Het gaat allemaal over water dat in de rivieren staat, dat veel hoger is dan normaal. En om het nog erger te maken zijn er veel arme regio's in Polen en Tsjechië het gevolg, die lijden onder deze overstromingen. Volgens verschillende weerdeskundigen zijn de problemen nog niet voorbij. De meeste regenval is nog wel geweest, maar het duurt een tijd voordat de regen leidt tot hoogwater in de rivieren. Dus dat kan ertoe leiden dat er meer overstromingen komen. Erg treurig en vooral zoals gezegd in Midden-Europa, Polen, Oostenrijk en Tsjechië. En daarmee zijn we aan het eind gekomen van deze aflevering van Access Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Het allerbeste. Dag.